Goedemiddag en welkom bij de livestream van de Amstel Gold Race Tour versie. Waar we vanaf de finish hier in Vild jullie de komende half uur tot 3 kwartier mee gaan nemen in hoe het is als liefhebber, hoe het is om als liefhebber de Tourversie te rijden. Naast mij staat Roy Pakbier van de organisatie. Roy, hoe verloopt het op dit moment? Ja, tot nu toe heel erg mooi. We hebben 8000 finishers al van de 15.000 en onderweg is het een feestje voor de fietsers. Hier worden de feestjes zo meteen. Dus we zijn tot nu toe heel tevreden. En het weer kan niet beter, denk ik, hè? Het weer kan echt niet beter. En dat zag er de afgelopen dagen een beetje spannend uit, maar dit is fantastisch. Dankjewel voor nu. We komen zo meteen terug en dan praten we verder. Maar eerst ga ik jullie vertellen dat we niet alleen hier staan, maar we staan ook op de Keutenberg. Namelijk mijn collega Maurice Jesse. Die is daar nu. Maurice, hoe is het daar? Het is hier fantastisch, jongens. Oh, wat een plaatje toch, hè. Maar wat heb ik te doen met al die fietsers die hier omhoog komen. Al die mannen en vrouwen die hier die helling omhoog moeten komen. En ja, ik hoor ze van alles roepen. En ze roepen over percentages. 6%, 6,8% gemiddeld. De piek is 22%. En hier is een stukje, wat is het, 18% waar ze omhoog moeten. En je ziet het, oh, de een komt iets makkelijker omhoog. Daarachter zie ik iemand staan die op zijn dijen aan het kloppen is. Ja, je moet hier wel heel erg goed schakelen. Kijk, hier zie ik ook van die mensen aankomen die genieten van het weer. Maar de vraag is of ze hier ook genieten. Meneer, geniet u van deze helling? Ja, kijk, zo is dat. Zo gaat het als je omhoog komt. Je hebt helemaal geen adem meer over hier, hè. En die manier ook, die ziet er fantastisch uit, meneer. Ja, nou, dat is ook het enige wat we kunnen zeggen, hè. Nou, dadelijk komen we hier terug, want ja, ik hoorde het al, hè. Ze zijn nog niet allemaal gefinished. De meesten moeten nog binnenkomen. Dat betekent ook dat de meesten hier nog over deze helling heen moeten gaan rijden. En ze hebben maar één voordeel. Het is de één na laatste helling. Daarna wacht alleen nog maar de Kouberg. René. Dankjewel, Maurice. Het leuke is dat we niet alleen op de Keutenberg staan, maar we zitten zelf ook op de fiets. Namelijk onze collega Fabienne van de Homberg. Die zit vandaag op de fiets. Die is vanochtend vertrokken. Fabienne, hoe gaat dat daar? Waar ben je? Oké, Fabienne, hoor even niet, maar dat is helemaal geen probleem. Want we staan hier nog steeds met Roy Pakbier van de organisatie. Roy, het aantal mensen wordt geschat op 15.000 man. Hoe organiseer je zoiets voor zoveel mensen? We hebben inderdaad 15.000 deelnemers. Dat is ook het maximum wat we willen, wat we ook mogen. Hoe organiseer je zoiets? Spreiding qua tijden, qua starttijden, spreiding qua routes. 200 verkeersregelaars, seingevers. Samenwerken met gemeentes, met politie. Dat heb je echt wel nodig om 15.000 mensen veilig door het Heuvelland te krijgen. Ja, want waar let je op, waar moet je op letten als het gaat om de veiligheid van de fietsers? Ja, op meerdere vlakken. Natuurlijk verkeersregelaars die het reguliere verkeer en onze deelnemers met elkaar over de weg laten rijden. Maar ook communicatie naar de deelnemers toe. Van gedraag je, je bent gewoon een verkeersdeelnemer. Ja, dat soort zaken. Het maken van de routes, het goed spreiden van de routes, pijlen ophangen, waarschuwingsborden. Dat soort zaken horen echt wel bij. Dat klinkt als een aardige voorbereiding. Hoe lang zijn jullie daarmee bezig? Ja, we staan nu op zaterdag. Komende maandag beginnen wij met de Amstel Gold Race van 2026. Dat is een beetje een cliché antwoord, maar het is echt waar. We gaan meteen evalueren en meteen plannen maken voor volgend jaar. En het aantal deelnemers is nu 15.000. Kan dat nog toenemen misschien in de toekomst? Nee. We hebben al meer dan 10 jaar geleden afgesproken met alle gemeentes in Zuid-Limburg dat we maximaal 15.000 deelnemers toelaten. En dat vinden wij ook een prima aantal. Want op deze manier is het nog te behapstukken. Dus wij gaan zeker niet meer groeien. Maar waarom is dat dan zo'n ding wat populair is onder de mensen? Iedereen wil meedoen. Ja, dit is de Amstel Gold Race. Kijk hier om je heen. Het feest na afloop, de routes zijn heel mooi. Morgen de profs. Het gezellige centrum van Valkenburg, het mooie Zuid-Limburg. Het mooie weer, een beetje geluk wat we vandaag hebben. Dat bij elkaar zorgt ervoor dat er ieder jaar weer 15.000 mensen hier naartoe komen. Als je kijkt naar jullie zelf als organisatie, wanneer is het voor jullie geslaagd? Natuurlijk als het feestje mooi is, als we morgen mooie winnaars hebben. Maar eigenlijk als ik puur naar mezelf kijk en ook ons team,
dan zijn we ook altijd heel blij als die zaterdag en die zondag zonder kleerscheuren afgelopen is. Dus een stukje veiligheid voor ons en voor de deelnemers is wel heel erg belangrijk. Ja, want vandaag is dus de tourversie. Morgen zijn de profs. Wat zijn je verwachtingen daarvan? Ja, ten eerste, we hebben echt het mooiste deelnemersveld in jaren, bij de mannen en bij de vrouwen. Dus dat wordt echt wel gaaf. Het wordt morgen ook, zoals het nu uitziet, heel mooi weer. Dus wij verwachten echt wel 2 spannende wedstrijden met de wereldkampioen, de olympisch kampioen. Dus hoe mooier kan het? Wie hoop je stiekem dat wint? Ja, als organisator heb ik niet echt een voorkeur. Je hoopt altijd wel op een mooie grote naam. Maar we hopen vooral, zeker omdat die Kouwberg weer terug is in die finale, op echt wel een hele mooie koers. Heel erg bedankt. Dankjewel. Wij gaan eventjes door, want heel veel succes trouwens nog dit weekend. Wij gaan even door, want Kim Langeslag die is vanochtend ook hier geweest bij de start en die heeft heel wat meegemaakt. Dat was dus vanochtend. Dezezelfde renners die zullen ongetwijfeld hier ergens staan op dit moment en misschien wel een lekker biertje aan het drinken zijn. Goed, ik ben wel heel benieuwd hoe het nu met Fabienne op de fiets is. Fabienne, ja, laten we gewoon eens gaan kijken hoe het met haar is, of ze zichzelf helemaal aan het afbeuken is. Ja, we zitten nu op de Sebbe-Grup. Het is een pittige klim, maar dat wisten we natuurlijk van tevoren. Maar de Sebbe-Grup betekent eigenlijk ook bijna het einde van alweer de tourversie. Dus ja, dat is helemaal mooi dat de eindstreep bijna in zicht is. En Maurice, hoe is het bij jou? Ja, hier is het ook zwoegen voor al die mensen die omhoog komen. Je ziet het hier, deze meneer heeft helaas moeten afstappen. Ja, ook dat hoort erbij. Iedereen probeert hier natuurlijk veel snelheid te houden. Dat is natuurlijk, en je ziet ook heel veel verschillende stijlen omhoog komen. Sommigen die staan, sommigen die zitten in het zadel, anderen schakelen bij. En er zijn ook mensen, ja, die hebben de benenwagen moeten inschakelen. Dames, wow, is het nou zo zwaar? Redelijk. Ja. Ja. De zwaarste van vandaag. Ja, dan komt u uit België, hoor ik. En dan komt u helemaal hier om die Amstel Gold Race. Ik denk, Ronde van Vlaanderen, Luik-Bastenaken-Luik. Waarom de Amstel Gold Race? Veel mooi. Ah. Ja. Ja. En wat bent u onderweg tegengekomen? Wat bent u allemaal onderweg tegengekomen? Een mooie natuur. Die landschappen zijn echt prachtig. Ja. Ja. En helpt dat dan ook met het fietsen? Ja. Ja, nog 1 helling, hè? Althans deze, die tel ik niet meer mee, want u bent al halverwege, je hebt het grootste stuk gehad. Ja. De Kouwberg. Ja, dat denk ik. Nee? Ja, die kennen ze in België ook, de Kouwberg, hè? Veel supporters, dus normaal gezien. Ja. Soms naar boven dragen. Ja, in de stijl van Philippe Gilbert, want die woont hier ook vaak. Dank u niet. Hey, nou, succes, hè? Dankjewel. Dat klinkt supergoed, Maurice. Wij gaan hier eventjes rondkijken, want ze stromen dus nu massaal binnen. Volgens mij zijn het ongeveer 8000 man op dit moment. Laten we even gaan rondkijken en mensen vragen wat ze hier doen, waarom ze hier naartoe zijn gekomen. Eigenlijk, ja, waarom ze hier op deze prachtige dag, op een zaterdag, naartoe zijn gekomen. Je ziet mensen met medailles, die krijgen ze
even kijken. Mevrouw, wat doet u hier? Staat u te wachten op iemand? English, that's no worries. That's no worries. What are you doing here? For who are you here? My daughter is running with this race. Okay. And how old is she? How old? 30 years. Okay, so are you waiting for her now? How much kilometers did she bike? Waiting for her and go to a concert in Amsterdam this night. That sounds very nice. Enjoy it. Nou, heel leuk. Internationaal zijn ze hier blijkbaar. Wij gaan heel even kijken of we door kunnen lopen naar de tent. Daar heb je namelijk ook de mogelijkheid om massages te nemen. Nou, die heb je waarschijnlijk nodig als je lekker hebt gefietst hier. Je ziet het wordt steeds drukker en we lopen door al deze mensen langs. Je krijgt ook lekker wat een medaille als je dus hebt gefietst. Een mooie beloning dus, die je krijgt. En natuurlijk bier die je kunt drinken. Een 0.0 rosé. Ja, heerlijk die biertjes. Proost! Heerlijk. We gaan eventjes doorlopen. We gaan heel even kijken. Super. Oké. Super. Ik zie jullie hier met pilsjes lopen. Waar gaan we naartoe? We gaan er is zo'n tafel daar en dan gaan we het opdrinken. En hebben jullie gefietst? Was het fijn? Ja, het was een mooie dag, lekkere zon, dus wel zwaar. Jullie zien alle twee nog fris uit. Dus hoeveel kilometer hebben jullie gemaakt? 100. Ja. En viel het mee? Ja, viel echt onwijs mee. Ja, dus... En geluk met het weer denk ik ook, hè? Ja, het was echt lekker. Lekker zonnig en echt gezellig. Een leuke sfeer. En wat was de reden? Zijn jullie een stel? Ja? Oké, dus het was een soort van couples fietstour. Nee, we hebben wel los van elkaar gefietst, maar wel een lekker weekend samen hier. Ja. Super. En komen jullie uit Limburg? Want ik hoor geen Limburgs accent. Nee. Den Haag. En dus zijn jullie helemaal uit Den Haag hier naartoe gekomen voor de Amstel Gold Race? Zeker, ja, ieder jaar. We staan op de camping. Oh, heerlijk. Nou, geniet er nog van. Drink lekker jullie biertje op. En ik zou zeggen, geniet van jullie dag. Doeg! Nou, een en al gezelligheid hier. We gaan eens even kijken. Hier rechts zien jullie de massages. Ik ben toch nog wel heel benieuwd waar Fabienne op dit moment is en hoe het met haar gaat. Dus laten we even gaan kijken. Ik ben benieuwd. Ja, we zijn nu bijna bij de Dalemort. Die gaan we af. Dus dat is mooi, kunnen we voorbij komen. Je ziet nu dat alle routes bij elkaar zijn gekomen. Dus het is ontzettend druk. Maar ja, dat is alleen maar mooi. Het is hartstikke gezellig. Het is mooi weer. Dus eigenlijk zit alles super mee. Nog één berg en dan... ja, dat zijn we er al. Dus hier gaat alles super goed. Ik sta hier eventjes bij de massage. Meneer, hoe is het met jou? Ja, nu wel goed. Ja? Hoe voelt dit? Heerlijk. Na 7 uur fietsen, ja, zit wel even lekker, ja. Want wat is de reden dat je hier komt fietsen? Ja, omdat het een heel mooi gebied is om in Limburg te fietsen. En een superleuk evenement en de gezelligheid en alle mensen. Ja. Hoeveel kilometer heb je gefietst? De 240. Zo, dat is het meeste wat je kan doen. Ja, langste fietsrit ooit stond er op Strava. Dus ja. Nou, wel blij dat je de Strava aan hebt gezet, hè? Ja, anders telt het niet. En ben je ook van plan om straks even een biertje te nemen of wordt het een hersteldrankje? Ja, allebei denk ik. Allebei. Ja. Super, nou geniet er nog van. We gaan eventjes verder, want hier zit nog een meneer. Dood te gaan van de pijn. Hallo meneer, hoe gaat het? Nou ja, nu wel. Hij doet het hartstikke goed, joh. Dus kramp in mijn kuiten en in mijn hamstrings. Dus ik ben blij dat ze er zijn. Ja, dat ziet er goed uit inderdaad. Want hoeveel kilometer heb je gefietst? 150. 150, dus dat is prima te doen. En heb je hier ook goed voor getraind? Ja, zeker. Ja. Beter dan mijn maten, want ik moest op elke heuvel wachten. Dus dat is goed te doen. Ja, hopelijk de 200. Oh, zo. Goeie dingen dus op de planning. Zeker. En straks van het weertje genieten nog? Nou, er zitten al een paar biertjes in, dus we gaan nog wel even door. Super, nou succes! Ja, heel leuk hier. Iedereen wordt goed verwend.
We gaan eens even kijken bij deze meneer. Want meneer wordt ook met zijn hamstring goed behandeld. Meneer, leeft u nog? Zeker. Ja. Ja. Hoe gaat het? Ja, fantastisch. Geweldige service. Ben je aan het nagenieten van de mooie race? Het was voor mij geen race, maar wel een mooie rit. En daar heb ik enorm van genoten. Limburg is prachtig. En zeker op een dag als deze. Wat was de reden dat u meedeed vandaag? Nou, we waren met een groep vrienden. We zijn allemaal hier blijven overnachten. We hebben gisteravond uit eten geweest in Maastricht. En vanochtend om 9 uur bij de start. Leven kan niet beter. Nou, eigenlijk wel. Nee, dat klopt. Je hebt gelijk. Dat is het. Een leven kan niet beter. Zeg. Super. Nou, dankjewel. Geniet er nog van. We gaan eens even kijken hoe het met Maurice Jesse op de Keutenberg gaat. Ja, en voornamelijk met al die fietsers die hier omhoog komen. Want ja, oh, dat is toch moeilijk. Je hoort af en toe wat gevloek. Je hoort af en toe wat geschreeuw. Sommigen willen een beetje plaats hebben. En sommigen, ja, dat gaat het heel makkelijk. Daar gaat het heel goed mee. Nou, deze mensen aan die kant, daar gaat even wat minder. Maar ja, goed, het is alleen deze helling. Voor de rest doen die wel heel goed hun best. Meneer Puur Spanje staat er op de trui. Maar dit is Puur Limburg. Kapot, zei u. Ja, ja. Ja, nou, hier is het zelfs nog even wachten als u omhoog moet lopen. Ja. Dus je merkt helemaal geen adem. Nou, deze meneer wel nog, die heeft wel nog adem, die gaat nog omhoog. Maar het is allemaal zo zwaar, hè? Je ziet het aan die gezichten die ze snijden. Ja, je ziet het. Het is echt tot het uiterste moeten ze gaan. En ik snap dat. Ik krijg natuurlijk hier en daar ook nog wat verwensingen. Tot ik achter het hek moet staan. En ik snap dat wel. Het doet allemaal pijn, hè. Het doet pijn tot in de kleine teen. Deze meneer die knikt al. Oh, waar doet het pijn? Daar doet het geen pijn. Ja. Ja, verschrikkelijk. Ja, hoe is het gegaan vandaag? Op deze helling na? Prima. Mooi weer, wel warm. Ja. Alleen net moest ik remmen voor een ander en dan is het heel lastig om weer op te stappen. Ja, altijd die anderen. Dat is toch vervelend. Net op deze helling, die anderen rijden in de weg. Ja, het is altijd zo, maar ja. We moeten maar aan de parcours pakken, toch? Ja, nee, nog een klein stukje en dan kunt u weer op de fiets. Ik ga zo proberen. Ja, succes. Dankjewel, hè, dankjewel. Ja, René, je merkt het. Het is zwaar. Voor alles en iedereen. En het probleem is, ja, als er eentje van de fiets af moet, dan moeten die anderen ook er vanaf. Dan is de snelheid eruit, René. Dankjewel Maurice. We gaan heel even kijken hoe het hier met deze lieve mensen zijn. Wat brengt jullie vandaag naar de Amstel Gold Race? Ja, ik heb een dochter en een vriendje, vriendinnen van haar. Die zijn nu allemaal 150 kilometer aan het fietsen. Oké, dat klinkt heel goed. Want wat verwacht je van hun? Hebben ze dit al vaker gedaan? Ze heeft net een locatie aangezet. Ze zitten nu in de buurt van Heerlen. Dus ze moeten ook 3 kwartier. Maar dan moeten ze hier die hele Kouberg nog op fietsen. En dat is een redelijk drama. Daar liepen we net langs. Dat is echt zwaar. Ja. Wat heeft u zelf ook wel eens gefietst of over nagedacht om even mee te doen? Ik heb een racefiets. Ik heb er nog nooit over nagedacht om de Amstel Gold te gaan fietsen. Hoezo niet? Nee, vind ik echt te ver. En te veel mensen. Ik fiets er wel een keer alleen. Ja, maar je hebt ook de 65 kilometer, hè? Dat is de kortste afstand. Ja, dat kan wel. Ja, dat zou ik kunnen doen. Misschien doe ik dat wel volgende keer. Oké, super. Nou, geniet nog van jullie dag. En ik hoop dat jullie dochter snel over de finish komt. Oh, en schoonzoon. Nou, super gezellig. Super gezellig. Nou, we gaan eens even kijken hoe het met Fabienne is. Die is op dit moment de Kouberg omhoog aan het fietsen. Dus die zal zo meteen hier over de finish gaan komen. Yes, ik fiets nu inderdaad de Kouberg op. Ja, dit is toch wel een berg waarvan iedereen zegt, oh mijn god, zit hij erin? Ja, natuurlijk zit de Kouberg erin. Dat is een berg van ongeveer 12% stijging. Dus ja, we hebben het een paar keer getraind. Ik moet zeggen dat dat best goed ging. Praten tijdens zo'n berg is natuurlijk net wat anders. Je ziet dat het ongelooflijk druk is. Maar ja, we hebben maar één doel allemaal en dat is die finishlijn halen. En die finishlijn die is bovenop de Kouberg. Dus we weten dat we er allemaal bijna zijn. Dus de laatste energie wordt uit onze lichaam met het proost. Oh, we zijn er bijna. Ja.
Ja, en deze mensen die hier rijden, die moeten dadelijk nog die Kouberg gaan beklimmen. Maar het fijne is, ze hebben ook aanmoedigingen. Je ziet hier mensen langs de kant van de weg. Ik zie daar een mevrouw die met een koebel is. Ja, ik hoop dat deze meneer dat ook een beetje hoort, want het is wel heel erg zwaar. Ik ga eens kijken of ik naar de overkant kan komen bij die mevrouw. Want die moet toch ook wel een hele lamme arm hebben gekregen. Nou, maar het is hier zo druk. Oh jongens, de A2 op maandagochtend is minder druk dan hier op de Kouberg als je de Amstel Gold Race rijdt. Dat is echt, maar gelukkig, het blijft allemaal lopen. Ook deze mevrouw, het gaat goed. Nog allemaal. Ja, goh, gelukkig maar. Even kijken. Oh, hier komt de meneer aan. Oh, meneer, ja, je weet het, de Keutenberg, als je even de snelheid verliest, dan is het voorbij. Ja. Dat u ook? Ja, het probleem was weer dat iemand voor mij remde, dus dan moet je ook remmen en dan moet je stoppen. En Ja, maar had u wel goed geschakeld en in de goede versnelling staan? ja, ik had hem weer klaar flat gezet. Ja. En ja, dit is de ene laatste. Er komt er nog eentje. Ja, ik zit er een beetje tegenop. Hoezo? Ik had hem niet heel goed geslapen, maar ik heb er al hoeveel kilometer op zitten? Ja. 133, dus Dat is genoeg, hè? ja, dat is wel genoeg inderdaad. Ja. Wat gaat u doen als u over de finish bent? Niet heel veel. Misschien wel lekker drinken. Ja, waarschijnlijk wel ja. Maar gewoon eerst niksen, dan eten, drinken en dan even genieten van de mond. Mooi. Ik zeg tegen mijn collega René, die is op de Kouberg tot u eraan komt. Vindt u dat goed? Sorry, wat? Mijn collega René, die staat op de Kouberg, dan ben die daar op weg naar. Oké, ja, is goed. Ja, je hoort het René, hè? Deze meneer, kijk even goed naar hem. Zonnebril en een helm heeft hij op. Hij komt zo meteen naar je toe. Het zal niet lang meer duren, beklimming van de Kouberg. Ik schat, kwartiertje, is hij bij je René. Johan Dirks, dankjewel. Sam van Almere, André Wolkers, Karel de Hoog, Nout, Zinkweg, Sander en Martijn de Nijsse, Jochem Dauma en Jurre de Boer samen met Wolfgang Onthouse. Fabienne die gaat zo meteen hier over de finish komen. Je ziet het al achter me. De fietsers komen met een rotsnelheid aan. Die hebben dus net de Kouberg opgefietst. Kijk eens, hand in hand. Wat leuk dit. Hier ook. Lijkt wel een bedrijfsteam, vriendenteam. Iedereen doet mee, heerlijk. Lachende gezichten, want het is super mooi weer. Dus even kijken. Hier even zonder handen fietsen. Ja, dit is een en al gezelligheid hier. En we zijn nog steeds op zoek naar Fabienne, want die gaat over enkele seconden hier over de finish komen. Ik ben heel benieuwd hoe het met haar is, of ze het zwaar heeft gehad. Of dat het allemaal wel meeviel, want zij is wel zo. Zij heeft hier als het goed is ook voor getraind, dus daar zal het niet aan liggen. Kijk eens aan. Hier lijken wel echte profs die hier aankomen. Mooie pakjes. Heerlijk. Goede zonnebrillen. Ja, dat ziet er toch heel erg leuk en gezellig uit. Even kijken. De Kouberg is ook een van de bekendste bergen hier in Limburg. Je hoorde het net al. Mensen komen van Den Haag, Amsterdam om hier de Amstel Gold Race te fietsen. Wat het natuurlijk super bijzonder maakt voor ons als Limburgers. Dat ze van zo ver komen. Zelfs mensen uit echt het buitenland die hier naartoe komen. Kijk eens, er wordt gewezen naar spierballen laten zien. Heerlijk. Dit is toch top om te zien. Dus even kijken of we misschien Fabienne in de verte zien. Maar dat durf ik niet te zeggen. Even kijken. Er komen al wat vrouwen over de finish. Alleen maar blije gezichten. Super mooi beeld. En dan zou Fabienne, als zij lekker door aan het fietsen is, zo meteen over de finish moeten komen. Maar het zal niet lang meer duren. Totdat
dat zij hier lekker over de finish komt. Geert Smulders, Jan van der Rauw, met Niels Wenneker, Jan van de Bente, met Roy Butermer, met Joachim Brugman, met Arno van der Veen, met Dorina. En hiernaast staan alle toeschouwers, familie en vrienden die ze lekker aanmoedigen en wachten om lekker gezellig van deze mooie dag nog te genieten. Met Rob Onbrink, met ook Arno de Buizeren, Tom Meijer, met René Valwijk, met Erwin Hilders, met Agnes Clary, met ook Florent Rennes. En ik heb geen idee wat al deze mensen natuurlijk, hoeveel kilometers ze hebben gefietst, maar ze zien er allemaal nog redelijk fris uit. Dus hoeveel mensen hier dat is mooi om te zien. Limburgsland. Jos Vafke, Joris Koppers, Joris Aan, Rutte Koppers, Thijs Koppelmans, Lambert van Bemmel. Super mooi beeld. Ook hele mooie fietsen die we hier voorbij zien komen. Kaptoejaar met Erik, daarbij Erik Hooghout, Vincent Tombeur, met Marcel Jong, Vincent. En ik ben toch wel heel benieuwd naar alle verhalen van deze mensen. Waarom ze meedoen, waarom ze hier zijn. En hier weer is iemand met losse handjes, een vuistje. En er komt ook weer een hele rit van fietsers aan. Wellicht zit Fabienne hier tussen, want we wachten nog steeds op Fabienne van der Homberg van L1, die vandaag de 65 kilometer mee heeft gefietst. En hartstikke de best heeft gedaan om zo meteen over de finish te komen. Van der Vecht, Jochem van Laren, Wietse van Jens Herbers, Sebastian van Duin, met Jean-François Legrand, Jochem van Laren. Wat wel leuk is dat je ziet dat groepen echt bij elkaar blijven. Dus bedrijventeams die blijven heerlijk bij elkaar. En daar is ze, ik zie er. Fabienne is aangekomen. Goh, you made it, hoe voel je je? Jeetje, dit was echt niet normaal. Dat einde was echt bizar. Vanaf de Kouberg, zoveel mensen, ja, en dit is echt niet normaal. Maar je ziet er nog goed uit. Je ziet er gewoon nog fris uit, alsof je niks hebt gedaan. Nou, jeetje, zo voel ik me niet hoor. Nee, die Kouberg, ja, zonder hem had ik het sowieso niet gekund. We hebben dat afgelopen week een paar keer getraind. En op een gegeven moment kom je er wel in. Maar ja, ik dacht alleen maar trappen. Ja, en op een gegeven moment kom je er wel. Maar ja, dat was moeilijk. Maar je hebt nu de 65 kilometer gedaan. Wat is je vooruitzicht? Misschien volgend jaar meer? Ja, ik had een paar weken geleden nog nooit een wielrenfiets aangeraakt. Mijn beste vriendin die wielrent wel, dus ik dacht, oh dan leen ik dat allemaal wel. Op een gegeven moment ben ik teruggefloten, doe maar die 65 en ja, wie weet, misschien volgend jaar de 125. Daar hebben we het stiekem wel al een beetje over gehad. Dus ja, ik zou dit zo weer doen, absoluut. Ja, want ik zit te denken, eigenlijk zou ik jou volgend jaar ook wel mee willen doen, met jou. Samen? Leuk? Ja, tuurlijk. Dan houden we daar elkaar aan en dan gaan we volgend jaar, wat zeggen we, de 100 kilometer doen? 100? Dikke deal! Oké, Fabienne, ga lekker je medaille halen, want die krijg je nog hè. Dik en dik verdiend. Dus jongens, succes nog en geniet van vandaag. Dankjewel. Of Fabienne, ja, maar kan je dan ook even hier blijven? Dan komen we zo meteen terug voor het slot. We gaan eerst even kijken hoe het met Maurice op de Keutenberg is, want Maurice, komen ze daar eigenlijk nog wel omhoog? En nou zien we ze nog een keertje. Ja, nou, het is even heel erg rustig hier op de Kouberg, op de Keutenberg. Maar gelukkig zitten er wel altijd mensen hier langs de kant die in het aanmoedigen zijn. Hoe zwaar is het om hier al die mensen aan te moedigen? Ja, ontzettend. Is wel heerlijk. Ja, de zon maakt het zo goed. Ja. Bent u speciaal voor iemand hier naartoe gekomen? Of kent u iemand? Of denkt u, ik ga gewoon lekker even aanmoedigen? Nee, mijn vriend die doet mee. Oh. Samen met een vriend en zijn broer. Ja. Dus, Ja. ja. Zijn ze langsgekomen? Nee, nog niet. Hoe zien ze eruit? Ja, ik ben alleen wat mijn vriend daar heeft. Die heeft een blauw broekje en een wit shirt met blauwe streepjes. Ja, nou ik ga eens even kijken of ik hem ik- zie. Hier, ja. Nou had u het laten te horen, denk ik, hè? Ja, ik ben aan het kijken was het. Waar zit die? Hey,
Oh, dan is hij zo hier. Ja, nou, hier ook de aanmoedigingen voor de mensen die blijven. Hè. Ja, dit is toch wel een klim hoor. Echt. Ik ben hem nu al een paar keer opgelopen. Dus voor te zwijgen maar om omhoog te fietsen. En hier. Ja, dit zijn wel geweldige aanmoedigingen. En ook een prachtige tip. Blijf trappen. Hoe komt u erop? Nou ja, ik heb gezien, degenen die het niet doen, die gingen weer terug. Ja, het is wel mooi hier. Het is heerlijk zit hier. Ja, mooi man. Geweldig. Ja. Bent u wielerliefhebber? Ja, absoluut. Absoluut. Ja, maar ik zie u niet op de fiets zitten. Nee, dit is het eerste evenement dat ik aan de kant zit als supporter. Ja. Ja. Want wat rijdt u normaal of in welke evenementen doet u mee wat betreft het wielrennen? Nou, voornamelijk mountainbiken. Maar volgend jaar rijd ik hier ook hoor. Ja, goed. Nou, succes. En ja, binnenkort is hier het WK gravelen, hè? Ja, ook mooi. Ja. Ook mooi. Ja, geweldig. Ja, mooi hier om het allemaal omhoog zien te zijn. René, ja, die komen dadelijk over een tijdje bij jou binnen. Kom op, hè. En we zijn weer terug hier bij Fabienne, want Fabienne die heeft gewoon de 65 kilometer gefietst. Fabienne, voelt het al wat beter? Zijn je beentjes zwaar? Ja, op zich valt het mee. En dat is omdat je fietst een berg op en meteen daarna fiets je hem ook weer af. Dus die balans, dat maakt dat het wel vol te houden is. Maar ja, ik zei net, die Vromberg, ja, die berg trok zich zo ongelooflijk lang. En dan dacht je dat je boven was en dan was er weer een stuk. En dan was je daarboven en dan keek ik naar links en weer. En ik dacht, oh, wanneer komt hier een einde aan? Maar ja, daarna ga je ook weer best wel lang omlaag. Dus daardoor is het wel goed vol te houden. Ja, want die laatste Kouberg, hoe beviel die? Ja, dat was wel zwaar. Maar we hadden afgelopen week getraind. En toen dacht ik van, oh, als ik eenmaal boven ben, dan is dan de Kouberg. Maar ja, toen was ik eenmaal boven en toen was dat de Kouberg al. Dus ik dacht in mijn hoofd van, oh, ik heb het allemaal wat minder gemaakt, minder zwaar gemaakt in mijn hoofd dan dat het daadwerkelijk is. Oh. En dat helpt wel. Als je alleen maar denkt van, oh, ik kan dit niet, ja, dan kan je het ook niet. Nee. Dus gewoon jezelf voorliegen eigenlijk. Ja, precies. Gewoon doen alsof het niet zwaar is. Ja, precies. Ja. Wij gaan even jouw medaille ophalen, want ik denk dat je dat... Ja, die wil je wel graag ophalen, denk ik. Ja, nee, absoluut. Absoluut. Dat is toch een mooi aandenken aan vandaag, hè? Ja, absoluut. Precies. Dus ja, even kijken, want het is best wel druk aan het worden. Daarachter zie ik de mensen al staan. Ja, daarachter inderdaad staan ze al met een hoop medailles. Die worden uitgereikt eigenlijk aan iedereen die deelneemt. Dus 15.000 medailles zouden ze hier moeten hebben. Dat is wel een bizar aantal. En jij bent één van die 15.000, hè? Ja. Nou, ik zei onderweg. Dan soms denk je dat je alleen fietst en dan is er zo'n stop onderweg, zo'n verzorgpost. Ja, en daar staan honderden mensen bij elkaar en dan denk ik, waar komen al die mensen vandaan? En ook nu, ja, onderweg zie je dat eigenlijk helemaal niet. Nee, het is net alsof je gewoon lekker in je eentje fietst. Ja, alsof je gewoon aan het trainen bent eigenlijk. Dus ja, sommige punten is het zeker druk, maar heel vaak ook, ja, dan zijn er zo 3-4 mensen om je heen. Dus ja, wel fijn, want die drukte, dat is ook net niks. Als je de hele tijd op elkaar aan het fietsen bent en zo'n berg op, dan fietsen mensen net wat langzamer dan jou of net wat sneller, ja. Kijk eens aan. Kijk eens aan. Dankjewel, meneer. Dank u wel, ja, top. Laat hem maar eens even zien. Dit is hem. En gaat deze nog een speciaal plekje krijgen voor jou? Ja, het is mijn eerste wielrenmedaille, dus ik denk het wel. Ja, absoluut. Ja, het is een prachtige medaille. Ik denk mooi op mijn slaapkamer. Ja. Lekker inlijsten. Ja, precies. Superleuk. Superleuk. Nou, laten we eens even kijken of we door kunnen gaan naar Maurice. Van Maurice die staat nog steeds op de Keutenberg, een van de steilste bergen. Dus Maurice, hoe gaat het daar? Komen ze nog steeds omhoog? Ja, ik probeer een beetje omlaag te gaan, want ik weet dat daar zo'n bocht zit waar die Keutenberg begint. Maar het lukt me eigenlijk niet om naar beneden te komen. Ik moet natuurlijk ook heel voorzichtig zijn. Ik heb de camera bij me, ik heb het statief bij me, nog een rugzak heb ik om. En natuurlijk, ja, fietsers gaan natuurlijk voor. Dat is nou gewoon eenmaal zo. Is niks aan te doen. Kijk eens, deze meneer die lekker omhoog rijdt. Ja, het is gewoon heerlijk, lekker. En ik zie ook al mensen die vragen van, is dat live? Ja, het is live. Oh, leuk. Dan kunnen ze me thuis ook langs zien. Ik hoor ook allerlei dialecten hier komen. Ik hoor Drents, ik hoor mensen uit Groningen, ik hoor mensen uit Amsterdam. Ja, die hoor je iets sneller trouwens. Mensen in Amsterdam die steken meestal met het geluid een beetje boven het peloton uit. Ja, kijk, deze hier, die zijn zelfs een sprintje te maken. Wauw, die gaan omhoog. Snel gaan die.
En dan vraag ik me af, hebben die de hele tijd zo snel gereden? Of hebben die gewoon even hier opgespaard? En hier deze mevrouw ook. Hoe gaat die? Ja, ja, mooi. En kijk eens, ze blijft gewoon haar cadans houden. Hè? Banaantje nog achterin. Ik weet niet of jullie dat allemaal konden zien. Dat is natuurlijk ook heel erg mooi. Ja, en aan die kant, ja, je hebt ook af en toe mensen die er vanaf moeten stappen. Maar dat is niet erg, want die hebben wel al heel veel kilometers gefietst. Hoppa horen we hier dan. Ze doen elkaar een beetje allemaal aanmoedigen. Ik heb echt respect hoor. Respect en ook respect natuurlijk voor Fabienne die die rit op de fiets heeft voldaan. En deze mensen, ja, hoe lang zullen ze nog onderweg zijn? Een half uurtje denk ik, dan zijn ze ook weer bij de finishzone. Dan mogen ze terecht die medaille ook de komende 26 dagen om hun nek dragen. Ja René, misschien heb jij nog mensen gevonden die ze ook zo'n medaille al daar verdiend hebben. Dankjewel Maurice voor je bijdrage. We gaan hier eens even kijken naar de mensen die net hun medaille om de nek krijgen. Mevrouw, u heeft net een medaille gekregen. Hoe voelt dat? Nou, fantastisch. Ja, heel blij mee. Want hoe ver heeft u gereden vandaag? 150. En dat zonder te trainen? Nee, zeker niet. Trainen altijd, hè? Ja, elke dag. Nee, een paar keer per week. Oké, dus u bent eigenlijk wel een prof, zouden we kunnen zeggen. Ja, zeker. Nou, geniet er nog van. We gaan eens even kijken, want we hebben hier... Oké, dit ziet er wel professioneel uit. Jumbo-Visma zie ik. Maar geen medaille voor jou. Jawel. Oh! Ja, precies. Dat is een beetje voor de show hoor, dit. Ja, maar die hoort wel om de nek, hè? Ja, precies. Maar dat komt zo. Doe hem maar even om de nek, ja. Zal ik hem even omdoen. Kijk, helemaal goed. Super, en hoe was het, deze race? Ja, ging goed. Even wat rustiger aangedaan dan de afgelopen jaren eigenlijk, want toen ging ik een beetje stuk. Dus ja, nu ging het eigenlijk een stuk beter. Nu lekker op je gemakje. Hoe lang heb je erover gedaan? Bijna 5 uur. 4 uur 54. Dus 29,5 gemiddeld. Dus prima resultaat. En wat is het plan nu? Nou ja, nu een beetje een biertje drinken en rustig weer naar huis rijden straks. We moeten toch weer richting Hoofddorp. Dus dat is wel een eindje. Ja, precies. Fiets je die ook naar huis? Nee. Dan pakken we gewoon lekker de auto en linkerbaan. Dus... Dankjewel, geniet er nog van. Ja, dit is wel leuk hè, al die mensen die overal vandaan komen. Sorry, meneer, u hebt een medaille. Ja, goed hè? Ja. Wat vindt u daar nou van? Ja, ik ben blij. Ja, ik ben heel blij. Want hoe is de race gegaan voor jou? Hoe beviel het? Ja, in het begin ging het wel goed eigenlijk, maar net iets te hard. Toen halverwege had ik er hard hoofd in, maar uiteindelijk wel doorgezet en gefinished. Dus ik ben wel blij, ja. Dus je zegt je ging te hard van stapel. Ben je er nog even gestopt onderweg? Nee, niet gestopt, maar wel iets rustig aan moeten doen. Maar daarna kon ik weer lekker met tempo rijden, dus ja. Want welke berg was voor jou het allermoeilijkst? Nou, je kijkt altijd wel een beetje op tegen Keutenberg. Dus ja, die vond ik wel het pittigst, denk ik, ja. En die laatste Kouberg, dat kon er wel nog bij? Ja, maar toen ja, dan ben je eigenlijk zo blij dat je het al soort van gehaald hebt. Dus nou, dan is die prima te doen, vind ik. Ja. Super, dankjewel. Geniet er nog van. Ja, dat is hartstikke leuk. Ik wil Fabienne en Maurice bedanken voor hun bijdrage. En dan is deze speciale uitzending tot een einde gekomen. Vanavond om 6:30 is er nog een voorbeschouwing voor de koers van morgen. Van de echte Amstel Gold Race. Daar zit onder andere Leo van Vliet aan tafel bij Maurice de Heus. En morgen heel de dag zal L1 jullie helemaal mooi houden met een Amstel Gold Race dag. Dan beginnen we al om 8:30 met de ploegenpresentatie en de start op de markt in Maastricht. Dus genoeg Amstel Gold Race voor jullie morgen. Dat zal de hele dag uitgezonden worden. En dan zou ik zeggen, dankjewel voor het kijken en tot ziens.